Het is een AI-draaibank uit begin jaren 60. Die ik maar krachtcheck die jaren hebben dat ding in moeten zetten. En uiteindelijk kun je hier alles op maatje. Het is een heel bijzondere machine. Hij is hartstikke zuiver. In die tijd weer een hele dure bank. Ik heb al deze machine gekregen van Vincent Kraftwerk. Die mogen weer eigenlijk alles wat je hebt, dat kon hij maatje. Deze machine hebben we die er nog opgebouwd. En de rest ik wat je stiert. Hij wil graag dat het bij elkaar blijft, dat het weer broekt was. Zou hij alles er maar maken. Vandaar eigenlijk dat het hier bedaar is. Wat ik persoonlijk zelf heel bijzonder vind. Dat ik het broeken mooi en dat ik er wat mijn maatje kan. Dan zei ik, dan wordt het weer broekt, ergens voor. Al dat soort dingen. Hij wil eigenlijk wat je eigen zeggen, kon dat maar maatje. En dat probeer ik direct op mij goed te brengen. Soms ik wel eens in het Pools, wat ik net versteer. Maar voor mij weer een heel bijzonder mens. Ik heb hem kennengelerd via op een zaak, dat ik het onderhoud doe. Ik ging een machine uit elkaar. En via kreeg ik een beheerder van de reservatie en die kende dat wel even maatje. En de eerste keer toen ik zei dat ik van, wij hebben het nou maar opscheept, maar eigenlijk weer dat direct een klik. En zo hebben we eigenlijk nog wel 10,5 jaar dat we die machine oplappen hebben, naaisjoen hebben, verbouwd hebben. En ja, dat ging steeds verder. Totdat er op een keer zei, als ik er net bij ben, is dat spul voor die. Dan wordt het weer broekt. En dat is dat is eigenlijk heel apart. Heel soort grote dingen van die machine het zelf maken. Iets wat er standaard net op zit, maar dat je terk verbroeken kon. De mogelijkheden zijn eigenlijk legio. In wezen is dit een van de voorbeelden wat hij zelf maakt. Dit is normaal een freesbank voor tandwielfrezen, dat hier een freesaas in zit. En dit hele bovenfreesgedeelte heeft hij er zelf op maken. Dat hij multifunctioneel was. En deze verdeelkap had er zelf maken. Het is eigenlijk de originele verdeelkappen bij volle bombastischer en groter. Dus deze kun je op volle meer machine kwijt. En hij heeft een hele snelle verdeling. Om een verdeling erop te zetten. LeBlond draaibank. Dit is eigenlijk de draaibank waar hij alles op maakt. Tot eigenlijk vierste groot van de bank, maar hij maakt het erop, want hij vond er wel wat op uit. Dat er op maatje koer. Maar deze maat eigenlijk, hij komt zo bij hem uit werk. Hij moet nog van 220 naar 83 gebouwd worden. En alles, eigenlijk de werking weet ik dan eens helemaal van deze. Nou, hij hier nergens een gebruiksaanwijzing bij, dus dat mag je uitvinden. Maar het is eigenlijk de bank waar hij alle werk op doet. Een mooi snelwisselsysteem, treedsnijden of wat dan ook maar. Dit is het laatste werkstuk wat hij maar aan de gang geweest is. Wat het is, weet ik dus net. Maar het ziet nog in de klauwplaat. Ik mooi mooi verhuizen, maar dat ding erin. Maar wat het voor is of wat het worden moest, dat weet ik niet. Dat is bijzonder ervan. Het is een stukje waar je net voortgooien. Die had bij de bank eigenlijk. Alle machines die hier nou in dit hier staan, die staan bij hem in 3 hokjes van 2 bedrijven. Materiaal stiert er al nog in, dus dat hij hier kwam en hij hier even bezig is, zei er altijd, wat heb jij een ruimte? Het lijkt wel een balzaal, dus vandaar eigenlijk dat we deze ruimte gelijk de balzaal genomen hebben. En zijn naam heb ik daar ook bij zetten, want ik wil dat gerust ook niet in vertellen. Dat is mij wel waardig. Dus dat wordt er weer een heel bijzonder mens voor mij.